Scoopshot is een app voor die smartphone waarmee je heel veel kist door foto's en video's te maken van actuele zaken. Die beelden kunnen opvregen worden door mediabedrijven, liek als Omroep Friesland. Maar ook is de app die eigen materiaal beschikbaar stellen voor gebruik op internet. Als jogger en harker van Omroep Friesland wist u dan u's verslagjouwer. Per opdracht kist u heel veel als die materiaal gebruikt wordt. Voor de installatie van Scoopshot hoest neer te betalen. En ook het gebruik van deze app is vergees. Voor het broeken van de app moest wel een account doormaken, zodat die foto's en video's aan Omroep Friesland beschikbaar stellen kist. Vul je in die persoonlijke e-mailadres, een zelfs te kiezen wachtwoord, die werkgeeftenaam in de app en eventueel die mobiele nummer, zodat wij contact met die opnemen kunnen bij een task. Na het oormaatje moest die mailbox openen om de bevestigingsmail te accepteren. Van nu aan kist onder slag met Scoopshot. Scoopshot bestaat uit 4 toegankelijke menus. Maak je zelfs een foto of video via Tap to Snap. Bezoek opdrachten via Tasks. Beheer die eigen materiaal in For Sale. En via het profielmenu kist profielgegevens aanpassen. Als Omroep Friesland die help nodig had voor een foto of video, sturen wij een zogenaamd pushbericht uit naar alle broekers van Scoopshot in de omkrieten van het plak dat het materiaal makken werk in. In het pushbericht zit hoeveel de foto opleveren kan en hoe lang de task duurt. Uit de notificatiewijk kist voortdurend een foto of video maken. Belangrijk aandachtspunt bij het maken van die materiaal is dat die foto of video altijd lizend makkest. Na het maken van een foto of video kist de locatie via GPS taakje en in de G-vetting zocht een oerschil van die materiaal. Klik op Send Now om die bestand te versturen. Voor het broeken van Scoopshot hoeft net te wachten op een opdracht van u. Via het Tap to Snap menu kist zelfs een foto of video maken of laat die jettermakken materiaal in via het foto of videoalbum op die smartphone. Voor het gebruik van Scoopshot hield een limiet van 48 uren waarin die materiaalopname wezen moet. Tik op Send for Sale. Kies een wenske bedrag van €9 aan. Selecteer je de locatie van de foto en die GPS zal automatisch een suggestie onder doen. Kies één of meerdere categorieën waar de foto bij jet. Zet er een beschrijving van de foto of video bij en stuur die foto of video in. Zo simpel werkt het Scoopshot. Zoek op omroepfriesland.nl/Scoopshot voor meer informatie.